Bistania staat in Oentsjerk is het tijd voor een boskuier. Maar net Samarien, het draait hier alle jaar om steense planten. Stinsenplanten die staan bij stinsen. En stinsen zijn gebouwen van gebakken stenen. En dat zijn plantjes die zijn ooit door de tuinman hier geplant. En die komen uit Zuid- en Midden-Europa. En die zijn hier speciaal neergezet omdat ze zo ontzettend mooi bloeien. Zoals het sneeuwklokje. Jonken het snierklokje binnen Bistania staat nog een soort orensteense planten te zien. En daarom is er een speciale werkgroep op Uitlutsen. Dit zijn mensen die zijn actief om de stinsenplanten te herkennen en te inventariseren. Er zijn een stuk of 20 soorten, die gaan we allemaal opzoeken. Die groeien allemaal wel ergens. Johanna is ook van de partij. Ik ben met pensioen, dus ik hou alle tijd om mijn grootste hobby bezig te wezen, dat ben planten. Van jongs af aan ben ik met plantjes bezig. Wij hadden vroeger thuis een boek over Steense planten, dat oude boek van Van der Ploeg. En daar zie ik wel eens wat in om te neuzen en dat vond ik heel interessant. Gewoon omdat het zulke bijzondere planten binnen. Je ziet ze in het jaar hier en ze bloeien heel mooi. En de rest van die zie je ze net. Bij zo'n kuier wordt er een soort sjoen naar de planten, wat het in eerste doch liekjen op een deernormale kuier. Maar het is volle meer als dat. Zo zit er een duidelijk doel achter de excursie. Kijken hoe het zich ontwikkelt, want de bodem wordt hier goed beheerd tegenwoordig. En dat zou betekenen dat die stinsenplanten zich gaan uitbreiden. We helpen die stinsenplanten en we zorgen ervoor dat het hier overal mooi gaat bloeien in het voorjaar. Er moet niet te vroeg gemaaid worden, want dan haal je al het zaad weg voordat het zich gezet heeft. En dan zorg je ervoor dat zo'n heel park in het vroege voorjaar, als de bladeren nog niet aan de boom zitten, dat het hele park bloeit. En dat is voor iedereen, voor de eigenaar, maar met name ook voor alle mensen die hier wandelen, is dat natuurlijk een prachtig gezicht.